Welkom op Pinkpop 2026. Het blijft een van de mooiste festivals van het hele land. En helemaal trending nu is #de Limburgrevolutie. En in onze interviews gaan we daar ook leuk aandacht aan besteden. Ga je mee? Welkom in Limburg, wat een gevoel. Hier ligt mijn hart tussen Maas, Roer en Geul. Welkom in Limburg, mijn vaderland, du bist mijn huis. Jij bent voor het eerst betrokken op deze manier bij Pinkpop. Wat wilde je meteen doen toen je hoorde, oké, als ik dan mag, dan wil ik wel? Ik voelde me vooral eigenlijk heel erg vereerd. En ik kom natuurlijk hier uit de regio. Dus ik vond het belangrijk dat we een soort landelijk grote acts, toekomstig grote acts hier presenteren. Want het is Pinkpop en het is het lands grootste festival. Maar ook dus lokale namen, lokale DJ's. Die combinatie vond ik heel belangrijk vooral. En het is heel goed de Limburgse revolutie, dus dat is belangrijk. Het is de Limburgse revolutie. Het is los, hè? Die is handig los. We hebben de wapens opgepakt. Bleek het gewoon een ongewapende revolutie te zijn. Als je revolutie hoort, denk je ja, het is geweld, het is guillotine, maar was niet. Dit is eigenlijk alleen maar liefde voor het Limburgse land, toch? Ja, maar ik denk ook dat het een stuk, toch een stukje van ons afbijten ook is. En het is belangrijk om te doen. Zorgen dat de mensen zich niet schamen. We kennen toch in het plat doen. Kan toch een plat doen? Jazeker, het is de Limburgse revolutie. Verdunde in het plat. Hey, duur zit nu voor de tweede keer met Kerk Tropical op het festival. Wie wordt het? Ja, Jood voor zijn hele Janse weekend hebben. Dus voor maken en ingezien maken voor content. Filmpjes vooral. Vrijdag vooral echt veel gemaakt met onder andere Gunther Krombach en weet ze lui wat het veld op komen rennen en zo. Superleuk. En ja, voor natuurlijk ook nog onze DJ-set. Er was een keer Tropical Pausstad Party in de Stille Jan, in de Silent Disco. Dat was super vet. Ik vind het schön dat Pinkpop nu ook meer de Limburgse cultuur ook een beetje omarmen. Weet je wel. Het is toch een festival van ons. En we kunnen wel denken van ja, er komen gewoon veel Hollanderijen op af. Maar ik denk dat ja, wat zal het zien, 60-70% is nog altijd wat doet Limburg en vooral hij uit de regio Pausstad en omgeving kunt. Dus ja, het is schön dat onze cultuur nu ook wel een podium krijgt. Wat mag wat dit betreft hier in de Limburgse revolutie heen? Ja, waar jeet dat heen? Weet ik niet. Ik denk vooral wat ik graag ook al zei, dat lu zich niet meer moeten schamen om plaats te moeten. Waar zou dat vandaan komen? Ja, ik denk toch een beetje dat er van ons het Hollands immer een beetje neerbuigend weet je door. En dan zeker als we kijken naar het plat wat vuur in de voormalige oostelijke mijnstreek had, dat is toch een beetje meer richting het Duits. En toen werd al ganz snel in een ekje duidt van oh, dat zijn Pruisen, bla bla. En ik denk, kijk, mij boeit dat niet. Ik vind dat chic. Ik gun er lekker op. Maar ik denk dat er ook superveel lui zijn. Wat denken van ja, ik wil dat toch niet zo met je associeerd worden. En, maar ook veel lui wat is noorden voor huis zijn. Weet je wel, wat de zuidelijke tongval een beetje verloren zijn. Nu toch zo gaat hand van ja, weet je, hey, Limburg. Mogen stolz erop zien. Vandaar we er stolz op zien. Nee, maar dat is wel zo. En dat is, als we er ook maar 1% aan kunnen bijdragen, dan zijn we daar echt vroeg met en dan doen we dat super jaar. Ja, er staat natuurlijk heel veel lui op. Hè. Bekende Limburgers, onbekendere Limburgers. Dus het maakt echt wel geld los bij de lui. En dat is natuurlijk schön. Het is een olievlek. En Rode Heijzen zaten het natuurlijk 100 jaar geleden. Ja, het is een kwestie van geduld. En ik denk dat we daar op dit moment weer schön met opnieuw begonnen zijn. Ja, Jood weet ze dat hele Holland Limburgs lult. Ik weet niet of we dat zelf moeten willen. Ik denk toch lekker, dat is het van ons. Maar als vuur en onze kinger en alles eromheen, waar meer plaatje in moelen, ongeveer met die, dan had de taal ook al de toekomst. Werden die kinger ook in het plat opgevoed? Ja, ik moet wel plat tegen mijn dochter, maar ja. Het is maar immer de vraag wat er met jeetje buren. Maar dat is het begin. Mensen zelf al met de nieuwe generatie platkals. Dat is. Weet je wat het is met ons? Ik denk, ik vuur hand online zo'n footprint achtergelaten. Dat mijn dochter, als het ooit nog eens aan YouTube of Instagram opent, dat ik het uit te leggen heb. Maar dat zien we dan wel. Alles is gemaakt met liefde. Alles is gemaakt met liefde. Yes.
Dit is er niks slechts met. Duurt dat er niks slechts met. Het is alleen maar om zichzelf en de provincie leuk op de kaart te zetten. Ik sta hier met Meike uit Schinnen. Meike van Donnet in het Plat. Ja, de hebt de lekkerste vlaai gepakt die er is. Grootje Le Chaume. Hey, we kunnen naar de Hoogmis kijken. Ja. Wat verwacht ze? Ja, een feestje. Gewoon een feestje. En even onze cultuur hoog in het vaandel. Die Limburgse revolutie even een schop om de voet geven. Echt, dat. Ja, Vaker ik heb zo metgenomen en dat moet het leren. Dus, ja. Dat is wel een hele goede inburgeringscursus. Ja, met alleen vla komt er niet meer. Ben je vaker op Pinkpop geweest? Ja, eigenlijk jaren. Ik weet niet eens wie vaak. Ontelbaar. Maar dit is wel een bijzonderheid natuurlijk. Ja, zeker. Ja. Zijn er nog favorieten van de Limburgse clan? Vind eigenlijk alles wel leuk. Lex vind ik heel leuk. Beppie. Ja, Beppie is de oudste, hè? Oudste wat ooit op Pinkpop heeft gestangen. Dat is wel bijzonder, ja. Ja, die is 80. Dus ja, chic. Geniet lekker van de Vlaanderen, laat hem niet geniet weglopen. En ja, veel plezier bij de Hoogmis. Het is een kwestie van geduld. Rustig wachten op de dag. Dat heel Holland vlaaien is. Dat heel Holland vlaaien is. Hey, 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 hey. Het is een kwestie van geduld, rustig wachten op de dag. Dat heel Holland Limburgs loopt, dat heel Holland Limburgs. Allah, Allah, Allah. Heel goed. Hoe is het heerlijk tussendoor weer overal. Pinkpop met Gans Limburg. Kom los naar het zuiden. Springen, zijn er niks op. Als je het hebt over de Limburgse revolutie, dan heb je vanmiddag wel het toppunt gezien hier op het podium, namelijk de Hoogmis van het Zuiden. Ja, en ik heb hier natuurlijk een paar rasartiesten zitten, waarvan ik even heel benieuwd ben naar first comments. Mega trots. Hennevel, op zijn Limburgs te zeggen. Een Gaansveld vol, een Gaansveld wat mij deed. Op ieder liedje. En we kregen een applaus, dat was overdovend. Dat hebben ze in Amsterdam gehuurd. Ja, voor hebben natuurlijk, hè, Tren, Rowanijzen, ja, de mannen worden erbij. Er wordt echt zoveel te zien op het podium. En ik hou wel het idee dat er hier gewoon echt, dat iedereen hierbij wordt. Schonkelen, zweten, tegen elkaar aanstond plekken. Voor alles gewoon dat Limburgse gevoel en dat Limburg op de kaart willen zetten. Wat is uw ervaring, zeg maar, als je kijkt naar zo'n groot podium waar alleen maar Limburgse muziek te horen is, op eigenlijk een festival waar de grootste internationale artiesten stonden? Ja, ik weet dat de jongens van Treksek hebben hier lang voor moeten lobbyen. Hè? Die delen een paar jaar de Stille Jan in Silent Disco. Maar Bart, ja, wie heeft dat voor elkaar gekregen? Ja, het is wat zo zes. We hebben een jaar of 4, 5 de Stille Jan gedaan met allerlei gasten die eigenlijk niet zo heel makkelijk op Pinkpop spelen. Dus we hebben Lex gevraagd en we hebben Marco Schuitmaker gevraagd en Django Wagner. Maar heel veel Limburgse artiesten, en Beppie en zo, dan heb ik eigenlijk altijd gezegd met Tran van nou, we moeten eigenlijk gewoon met een band. En allemaal leuke, fijne Limburgse mensen bijeen. En dan gewoon op een podium. Eigenlijk dacht ik de tent, maar dat wilden ze niet. Ze wilden groter, dus we moesten op het Noordstage. Zie wouden groter. Ja, maar... Zo word je groter, zo word je dat we de dag gingen beginnen. Ik zeg, dat gaan we niet doen. Ik zeg, we gaan niet, nee. Gaan we niet doen, dan doe ik het niet. Dus we moeten op zijn minst in de middag zitten. Hoogmis die huurt goed in de middag te zien. En dan zien ze mij terug naar de organisatie gaan. En toen kwamen we een 10 of 2. En dat vond ik de ideale tijd. Het is gebleken dat het ideaal was. Dus dat is heel druk. Dus... ja, en het belangrijke is dat er heel veel soorten muziek in Limburg gemaakt werden. Hè? Want vaak horen we ook maar een paar dingen. Hè? Met Rowanijzen of Lex, maar Merel. Kijk, het is ook gewoon Limburgs. Heel veel mensen weten misschien wel, hebben het ook wel gaan door dat het Limburgs is. Hè? Merel. Oh ja, en daar steekt ze hier ineens. Ja, het is wat Tren zegt. Ik denk dat heel veel mensen dat niet weten, omdat ik in het Engels zing. En mijn artiestennaam is Blackbird. Ik vind het, voor mij is dit echt ongelooflijk om in het rijtje te staan. Want ik kom uit Limburg. Ik ken deze namen echt al lang. Tren en ik, we kennen elkaar echt, nou ja, in ieder geval mijn halve leven. Ja. Dus om nou gewoon echt ook mee te maken wie...
het publiek zo emotioneel reageert op al die liedjes en op al die artiesten en zo meiden. Ja, ik echt kippenvel van. Dat vond ik echt nog meer bijzonder dan ik eigenlijk had gedacht. Ja, ze hebben het over die Limburgse revolutie. Dat gaat overal over de socials, er moet meer platgekald worden. Er moet misschien meer aandacht zijn op de radio voor Limburgse artiesten. Of dat met Beppie nog een keer gaat lukken, weet ik niet. Maar dat Beppie hier erbij komt, wordt dat heel makkelijk te regelen? Zeker, Beppie wil dit heel graag. Dat wordt eigenlijk het meest makkelijke. Ja. Lex Uiting wil veel heller onderhandelen. Ze gezien wie ze het goed. Het wordt gewoon Janneke. Het wordt gewoon Janneke met dat roze pak. Ze belden me op, ik kom morgen, vanuit Spanje belden ze. Ik kom morgen nog even gaan regelen. Ik kom gans in het roze. Dat vind ik super. Ik zeg, ja, doen, leuk. Ik zeg volgend jaar. We willen wel een groot urgel, met een groot urgel beginnen. Misschien wel 2. Ja, we kennen nog iemand. Ik ken nog iemand, een Theesje. Jazeker. We kennen Thees. Ja, dat is geweldig. Die maken een comeback, dus die zien er volgend jaar dan gewoon weer. Dus wij wet. Ja, wie weet. Wat denkt ze dat deed voor de provincie, dat die artiesten nu op zo'n groot podium op het festival staan? Ja, ik vind het sowieso fantastisch dat de initiatiefnemers, denk het Rennen Bart, erin geslaagd zijn om deze keur van artiesten überhaupt bij elkaar te krijgen. Die hebben allemaal drukke agenda's. Ik kijk toch vooral dan nog van hoe wordt het ontvangen. En ik heb meteen naar Teresa Kreuze, een van de directeuren van Pinkpop, een berichtje gestuurd van wat een gouden greep is dit. Denkt ze dat zo'n hoogmis toekomst had? Ja, ik hoop dat het gewoon een ritueel is dat je wat jaarlijks terug kunt. Volgens mij kan het publiek het heel erg goed waarderen. En eigenlijk zou dat geen vraag moeten zijn. Je moet het vanaf nu een blijvertje zien, want het wordt de eerste keer. Maar het stond als een kerk in dit geval. Ja. 2 andere giganten van de hoogmis hebben hier. Pablo van de Wolf en onze eigen set. Ja, jong, ik heb dich zien springen, dat hupsje aan het begin voor al die lui die daar stingen. Wie voelt ze dich? Ik vond het heel spannend. Het is een veld vol en dus ineens dat allemaal mensen metdoen en ook echt zin erin hebben. En dat is natuurlijk fantastisch. Wat veel ze achterstezen. Dus is toch, weet ik, 30.000 man of zo staan. Ik denk net ik had een beetje stress. Een beetje mijn hart zo. Dat wel even een dingetje wel. Ja. Dat het toch wel even anders voelt dan alle andere. Wel anders dan een braderietje, ja. Dat is zeker weten. Ja, zeker. Die best toch al lang ontsteken, die braderietjes. Ja, zeker. Maar ik kom er ochtend nog keren nu. Lekker bij de lui in de buurt, dus alles vind ik leuk. Ja. Hey, en Pablo, du hebt met de Wolf hier al 4 keer gestangen. Dit wordt natuurlijk gaat heel anders. Maar wie wordt het? Het wordt fantastisch. Ik heb een gitaar in de fik gestoken. Ik bedoel, wij kunnen dat nu zeggen. Ja. Ik heb trouwens veel complimenten gekregen of gehoord over die outfit van Walk in voor dat Jeske scoren. Dat is zelf gemaakt of heb ze de gamers even... Mijn vriendin heeft dat in elkaar genaaid. Ja, voor hebben hier 3 verschillende dialecten bij elkaar staan. Hey, de Limburgse revolutie, heb je er wat van metgekregen? Zeker. Ja, online. Vertel eens, wat vind je ervan? Ik vind het goed. Dat we even allemaal bij elkaar pakken, maar even gas geven en laten zien wie fit Limburg eigenlijk is. Ja. Ja, ik ben bijvoorbeeld met mijn broertje, waar ik dus met in de band zit, zijn we op een gegeven moment Nederlands gaan kallen met een. Omdat voor ons heel dik in gezelschappen begonnen waar veel andere lui dan Limburgs dialect niet verstongen. En dat past voor ons aan. Dat vind ik nog steeds, dat snap ik wel, want het is niet zo netjes misschien om een soort geheimtaal te spreken. Maar ik ben wel veel meer Limburgs gaan kallen sinds ik weer terug ben in Limburg. En ik kan er heel erg van genieten. Ik vind het iets heel moois. Ja, er heb natuurlijk een enorm podium gekregen met die Limburgse muziek. Vind je dat past op een podium wie hier bij Pinkpop? Zeker weten. Ik denk dat het echt wel een keer nuttig is geweest om dit eens te doen. Natuurlijk heeft ze gewoon eerst al heel lang geleden gehad en dat was natuurlijk een fantastisch, briljant optreden. En om dit dan nu gewoon dit zo te doen, ja, bizar. Voor herhaling vatbaar. Absoluut. Het festivalverslag zit erop voor Pinkpop 55e editie. Het was bloedheet, maar het was ook prachtig. Met fantastische acts, waaronder een hele hoop Limburgse. Ik denk dat we kunnen zeggen dat voor een hele hoop mensen geldt dat ons Limburgse hart hier echt wel wat groter is geworden. De Limburgse revolutie is aan en we laten hem nog even gaan. Dankjewel dat je erbij was. Weer zijn volgend jaar terug op Pinkpop. Leuk dat ze erbij wordt.